zootje als ik bij me thuis een barbecue'tje doe. Eer het vuur eindelijk brandt, maak je van de honger de kanariepiet van kant. Barbecue, oh barbecue. De vonken vliegen om mijn oren, ben verbrand tot aan mijn ellebogen toe. Gaat de zigeuner daar te zweten? Nee, dat is zigeuner. Oh barbecue, wat een gedoe. Barbecue. Er is altijd een klerenzootje als ik bij me thuis een barbecue'tje doe. Zeg, dit kippenpootje is helemaal zwart gebrand, moet je eens kijken. Maar dat is helemaal geen kippenpootje. Je staat op een stuk houtskool te gluiven. Oh. Trouwens, lekkere saus hier in dit potje. Heb je al geproefd? Welk potje? Dat is helemaal geen saus, dat is een blik buitenbij. Oh, ieder is van de kook. Dat kan ook haast niet anders, want ze stikken van de rook. Barbecue, oh barbecue. En na zo'n avond barbecue zit de saus tot in mijn onderbroek aan toe. Nou, wat ik hier heb, weet ik niet, maar het is erg lekker. Ja, nou kijk maar uit dat de hond je niet ziet, want het is zijn been. Oh barbecue, laat een gedoe. Barbecue. Het is altijd een klerenzootje als ik bij me thuis een barbecue'tje doe. Herman, waar laat ik die afgegeten satéstokjes? Doe ze maar even in de afwasmachine, Gerard. Zeg hallo, wat doet die hond op de barbecue? Ja, dat is van mijn broer, die wil graag een hotdog. Maar het loopt uit de hand. De barbecue, de tuin en heel het huis staat in de brand. Barbecue! Jongens, kijk nou, de vlammen slaan uit de dak. De vloedweer. Wat heeft er? Oh, daar komt de brandweer. Oh, kijk nou toch. Vuur is even erg, jongens. Wat heeft er zo? Goedenavond, ik ben de brandweercommandant. Het spijt me, maar ik heb het huis niet kunnen redden. Oh nee? Alles is verbrand. Wat, hè? Op één ding na. Wat heeft u kunnen redden? De barbecue.